Vandaag bij ons te gast is Cor Linssen. Cor, hartelijk welkom. Een tijdje geleden was je bij ons, dan heb je een heel indrukwekkend verhaal verteld over je biologische vader. Die is een Amerikaanse militair. Dat hele verhaal is ontrafeld in een documentaire. Maar dat heeft nu ook een actueel vervolg gekregen, want je was onlangs uitgenodigd bij de herdenking in Margraten. Ja. Eerst goedenavond, hè. Ja. Goedenavond. In Margraten geweest, ja. Met Truus samen. En dan, ik vond het heel indrukwekkend. Je komt door Dukker en zoiets, als je die graven dan zoiets. Allemaal mensen onder de 25. Ja. Ongelooflijk. Dat is niet te bevatten. Nee, niet te bevatten. Ik kreeg ze nooit de tijd. Wat er nu speelt allemaal in de wereld, hè. En het werkt echt een indruk op me, want ik heb niks gedaan aan de oorlog. Ik ben daarna, dus het is tussen mijn man en William. Hè. De bus verwekt geworden. Ja, verwekt. Ja. Dus daar hebben we het toen over gehad. Ja. Maar heel veel ambassadeurs. Eén uit Nieuw-Zeeland, Australië, Polen, Engeland. Ja, de Staten natuurlijk ook hoor. Want er was een herdenking. Een herdenking, ja. 80 jaar bevrijding. Memorial Day noemen ze dat in Amerika. Ja. Dat is gisteren, een dag later als we morgen is dat geweest, ja. Ja, die Amerikanen, ja, die kreeg nu nog, er is nog een neef gemeld. Ja. Ik moest dat vorige week er was. Ja. En toen was op die herdenking als VIP, wat? Ja. Mocht ze aanwezig zijn. Zat je vooraan? Zat je vooraan? Of? Nou, de koning zat, zal ik maar zeggen, 3 rijen voor ons. Kon hem bijna aanraken. Bijna aanraken, ja. Kijk eens aan. Ja. Maar mij viel op dat de koning daar gewoon maar dat lint wat vastgehad had, verder niks. Ah, oké, ja. En de minister-president die sprak dan en die heeft zoveel kransen gelegd van bijna alle landen die daar mee bezig waren, zelfs de Poolse. Dus dan kreeg je dus de ambassadeur met een militair, een hoge rang had hij, hè. En dan zit je toch er een uur of 3 zit je daar. Ja. Dan allerlei speeches te loesteren. Ja, de speech en op het stadhuis was een oude veteraan die was 104 jaar. En die speelde ook op de saxofoon. En dat was het stadhuis van Margraten. En als je ziet die veiligheid daar, ongelooflijk. Ja. Ik zag ook een foto van jou op Facebook staan met de gouverneur, Emiel Roemer, en met Jolande Hoogtanders. Ja, maar die zie ik daar vaker. Roemer en de oude gouverneur. Je kent nu in andere kringen. Alleen de koning, die heb ik nog geen hand gegeven. Dus, maar misschien komt dat nog. Nee, dat maakt me niks uit. Dat verhaal startte eigenlijk, zoals ik al zei, met die herontdekking van jouw verleden. Daar hebben we het over gehad. Daar heb je ook veel reacties op gehad. Op die documentaire en de artikelen die volgden en ook ons programma. Familie vanuit Amerika heeft contact met jou gezocht. Ja, na de laatste uitzending. Ja, dat is nou voor de kerst was dat, geloof ik. Ja. Heel veel reactie. En het was niet vertaald, hè. Had ik niet gedaan dus, hè. Maar je hebt jezelf bericht over gekregen, maar die vonden dat allemaal heel mooi. Ja. Want het feit is gewoon dat die Amerikanen die vroeger dan hier waren, en hij was een zwarte, maar er werd niks over gezegd. Het was eenmaal zo, in die tijd zaten ook nog de mensen achter in de bus, mijn voorouders. Hè. Ik kan me niet voorstellen. Een rassenscheiding, hè? Zoals in Zuid-Afrika nog langer heeft geduurd. Dat was in Amerika ook. Toen ik bij de hal werkte, dus dat was, dat is in 66 geweest. Toen was dat ook nog daar. En ik wou het ergens meemaken. Maar ik was niet zwart genoeg. Oh, echt? Maar heb je ook een probleem daar hoor. In Savannah was dat, ja. Oh jeetje. Maar ik gaf daar niks om. Okay. Maar goed, je hebt nu nog contacten met familie. Heel veel. Zijn ze nou al hier geweest? Eentje is hier geweest het vorig jaar. Daar hebben ze ook een filmpje over gemaakt. Ja. Mooi. En ik ga in september met een van mijn kleinkinderen of in oktober. Ligt dan hoe laat de school is. Hè. Ja. Dus met de zoon van mijn dochter. Mijn dochter is de eerste keer mee geweest. Ja. En van jou is bekend dat, omdat er thuis altijd gezwegen werd, hè, er werd niet over gepraat, er werd niets van gezegd, dat je te laat eigenlijk erachter kwam wie jouw biologische vader was. Nou, ik was zeker te laat. Ja, je hebt hem net niet. Hij is pas in 14 gestorven, dus. Ja. Maar je hebt hem niet kunnen treffen. Ja. Pa, dus gewoon, pa is die me grootgebracht, dat blijft hij ook. Ja. Want die heeft nooit onderscheid gemaakt. Maar het mooiste is, dus als ik in de spiegel keek op school,
Don Bosco zo. Was ik alleen donker. In de stad liep de Hamstraat, was allemaal dubbel verkeerd. Kijk, draaiden de mensen zich, het was veel donker en die draaiden zich allemaal om. Ja. Zag ik in de ramen. Ja. Maar je hebt dus geen kans gehad om hem te ontmoeten. Nee. Maar je wil wel heel graag weten wie die was en wat Wie hij die was, gedaan heeft. dat Hè? weet Dan ik heb je nou een gedeelte allemaal, heb je hè? van familie gehoord natuurlijk. Ja. Maar naast je, daar zit Richard van Kessel. Ja. Welkom. Jij bent, als ik het even overneem, Ja. jij bent amateurhistoricus en jij raakte gefascineerd door het verhaal van Cor. Ja, dat komt omdat ik al jaren onderzoek doe naar de Amerikaanse aanwezigheid hier in Roermond direct, of rondom en direct na de bevrijding. En ja, als kind van een bevrijder, dan kom je eigenlijk al snel bij Cor uit. Ja. En zo heb ik Cor leren kennen. Dus je hebt hem waarschijnlijk geïnterviewd, je hebt de dingen bekeken. Maar het onderzoek van jou, ben je daar met betrekking tot de vader van Cor, de biologische dan, ben je daar nog dingen tegengekomen? Nou ja, dat is eigenlijk nog een beetje het waar ik nog echt achteraan moet gaan. Maar ik ben wel voor 99,9% zeker van de eenheid waar hij ingediend heeft. Heb ik thuis. Maar dat moet dus nog allemaal... Je gaat dat uit Oké. Ja, en spitten om te ja, kijken en ik wil van... dus eigenlijk gewoon vanaf het begin dat de Amerikanen de frontlijn op 6 februari 1945 van de Engelsen overnemen. Vanaf dat moment wil ik eigenlijk proberen te achterhalen, en dat is een utopie, want dat gaat toch niet lukken, welke Amerikaanse eenheden hier zijn geweest en het liefst ook nog probeer ik daar gezichten bij te krijgen, dus van mensen die er daadwerkelijk geweest zijn. Waar komt die fascinatie vandaan? Want je had je natuurlijk op 1000 andere onderwerpen kunnen storten. Ja, Er is al veel over geschreven, boeken. ja, dingen. er is heel veel over de Tweede Wereldoorlog is heel veel geschreven. Ja. Alleen over dit stukje vind ik niks over terug. En dat is eigenlijk ook wel heel logisch. Hè? Want bijvoorbeeld Roermond was voor het grotendeel waren de mensen geëvacueerd. Er waren geen Roermondse mensen die in hun dagboek bijvoorbeeld opgeschreven hebben, nou dat was deze eenheid met die persoon. En nu zijn er wel, Gerard Houwe bijvoorbeeld, die heeft een dagboek bijgehouden, die heeft er een aantal namen in gezet, die heb ik ook allemaal kunnen traceren. Maar zo probeer ik gewoon eigenlijk zoveel mogelijk... En gaat het dan om de grote troepenbewegingen en eenheden en slagen? Of gaat het ook vooral om de mensen te laten zien die daar onderdeel van uitmaken? Ja, eigenlijk van beide. Want Cors vader was die hoorde tot een engineer-eenheid. Dus genie. Dus die moesten bepaalde dingen, bijvoorbeeld de spoorlijnen opknappen, bruggen, wegen... En ja, die horen er ook bij, maar het gaat ook om gevechtseenheden, dus we weten eigenlijk allemaal wel wie Roermond bevrijd heeft, maar ik probeer de gezichten van de mensen die dus bij die eerste patrouille zijn geweest, die probeer ik allemaal te achterhalen. Ja, dat zou mooi zijn. En ja, dat is eigenlijk een beetje waar ik mee bezig ben en heel veel tijd in steek. Daar ben je al een tijdje mee bezig. Wat zou een resultaat moeten zijn? Wat ga je ermee doen met al die inzichten en kennis? Ja, het is de bedoeling om dat ooit eens ergens te publiceren, maar in welke vorm, dat is nog niet helemaal duidelijk. Ik ben ook bezig met een biografie van Vincent van Henke op te stellen. Vincent van Henke was de eerste Amerikaanse bevrijder die op 1 maart 1945 de Ruhr overkwam. Ik heb contact met familieleden van hem en dan proberen we samen dat verhaal... Dat zou een kapstok kunnen zijn om het hele verhaal aan op te hangen natuurlijk. Ja. Maar ja, het is een periode van 4 maanden. Ja. En ik heb moeten kiezen voor een begin en een eind. En ja, daar ben ik wel nog altijd naar op zoek naar informatie. Ja, wat specifiek, waar ben je dan naar op zoek? Kun je daar iets meer over vertellen? Nou, sowieso om te beginnen eenheden. Van welke eenheden zijn er geweest? Soms is het maar dat een eenheid gewoon op doorgang is geweest. Maar soms zijn er ook eenheden die langer hier zijn geweest. Maar om het te traceren welke eenheid dat het is, ja, dat wordt heel lastig. Want als je geen aanknopingspunt hebt, ja, dan is het eigenlijk zoeken naar een speld in een hooiberg. Ja.
Het zou wel heel gaaf zijn als we gezichten erbij kunnen krijgen. Of ja, zeker. Want, wie heeft Roermond mee bevrijd? Hè? Ja, er zijn nu bijvoorbeeld op 1 maart 1945, noemde Gerard Houwen al, heeft een dagboek bijgehouden, maar hij heeft ook filmbeelden gemaakt. En daar staat Vincent van Henk bijvoorbeeld op. Maar er staan ook nog een aantal andere soldaten op. En die probeer ik dus allemaal te achterhalen. En hetzelfde met het bevrijdingsfeest van 6 juni 1945. We kennen allemaal generaal Anderson, die dus op de Andersonweg de plaketten onthult. Maar er staan nog heel veel Amerikaanse soldaten omheen. Ook die probeer ik allemaal te achterhalen. En ik weet, dat gaat niet 100% lukken. Maar ik heb wel een aantal kunnen vinden. Maar ja, dan heb ik dus personeelslijsten nodig van soldaten die in eenheden hebben gezeten. En die zijn bij lange na niet compleet. Ja, ik kan me voorstellen dat je dan ook contact opneemt met het leger in Amerika. Het zullen allemaal verschillende organisaties zijn. Maar die hebben vast daar informatie over. Ja, dat valt nog wel tegen. Dat is echt, personeelslijsten zijn niet compleet. Niet altijd dus bijgehouden, namen die verkeerd geschreven staan. Ik kon dus in rapporten, weet ik zeker dat het dezelfde persoon is, maar die staat op 3 verschillende manieren beschreven. Ja, welke naam is correct? En ja, dan moet je daar maar. Dat was ook een heel hectische tijd, hè, en die tijd. Ja, natuurlijk. Maar dat maakt het voor mij maakt wel het heel wat lastiger en uitdagender. Ja, Cor. Wat ik niet snap, als ik even mag zeggen, dus in 1946 ben ik geboren, waren er ook volgens mij bijna 250 bevrijdingskinderen geboren. Ik had alleen een kleurtje. Maar waar zijn die anderen? Aan mij zag je het, hè. Maar er zijn genoeg hier die dit helemaal niet weten. Omdat je was later waarschijnlijk een keer... In mij zag je het toch altijd? Ja, dan weet je. Misschien is altijd dat die vragen, weet je wel. Ja, misschien is dat een mooie gelegenheid voor een volgend boek. Ja, maar ik denk dat hij zijn handen nu wel even vol heeft. Maar ik wil nog even ergens op inhaken. Dus men zegt altijd zo, mijn Amerikaanse en mijn Hollandse vader, die hebben samen gewerkt hier. Dus pa die was, mensen over, die kennen die liep altijd erom, met een ladder met die kousjes, gaslampen, dat deed hij zijn hele leven door weer en wind. Ja. Maar die hebben samen gewerkt. Ja, mooi. Met mijn Van Wekker. Ja. Dus die bracht hij meer naar huis en die William die kwam terug als iedereen weg was. Ja. Die kwam mijn moeder bevrijden. Ja, dat waren avonturen. Kom, heel even een vraag. Ja. Heel even een vraag. Bij jou werd er vroeger gezwegen. Was zijn familie bekend met het feit dat er hier een kind rondliep? Of was zijn... Nee, hij wist dat helemaal niet. Hij wist dat niet. Hij wist dat helemaal niet, maar ik heb het op een stamboom staan, heb ik gekregen, dus ik kan Hij heeft het nooit maken. geweten. Hij heeft het nooit Hij heeft geweten. dat nooit geweten, want hij is getrouwd. Ja. En hij heeft nog 4 kinderen gekregen. Oké. Even, want we zitten een beetje krap in de tijd. Je buurman die zoekt ook uit hoe het zit met die militairen. Wat zou jij nog willen weten over de militaire loopbaan of ervaring? Ja, zo best je maar willen weten, maar... Wat weet je daar nu van? Waar ik er nou van weet, wat ik net verteld heb, stad opbouwen. Dus links en rechts allemaal dat de stad weer licht had en water en stroom. Ja. Hetzelfde, en gas. Ja. Dat bedoel ik. Hè. Dat hebben die samen gedaan, want er staat een verhaal dat ze samen een boterham aan het eten waren. Ja. En dan vertelde ze op de Hendrik en ik zeg zo, kunt ze er nu met aan? Ja, typisch. Ja. We zelf bij Sabine 80. Lang gezwegen. Ja, lang gezwegen. Ja. Op de herdenking was een heel mooi moment. Het was fantastisch. Er waren meerdere mooie momenten natuurlijk, maar God Bless America werd de a cappella gezongen. Dat heb ik al dikwijls doorgezongen in Margraat. Ja. En dat ga je ze nu voor ons zingen. Ja, maar ik heb wel echt a cappella. Ja, zeker. Dus dank voor jullie komst. En dan gaan we nu naar Cor luisteren. God bless America, land that I love. Stand beside here and guide here through the night with light from above. From the mountains to the prairies, to the oceans, white with foam. God bless America, my home sweet.
God bless America, land that I love. Stand beside here and guide here through the night with light from above. From the mountains to the prairies, to the oceans, white with foam. God bless America, my home, sweet home. God bless America, my home, sweet home. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Hotel en Grand Café De Pauw en Oomktime Roermond.